Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, wat dachten jullie jongens? Mooi weer, we gaan eens een mooie Maasband bekijken. Ja, nou wij komen heel graag in de Maasband. In de Maasbench. In de Maasbench. Ja. Ja, groot gelijk. Ja, dat is niet al te best. Hoi. Hoi, ik ben Peter. Bas, Dat was. onderweg. Ja, ik zie het. Ja, maar wat is er gebeurd? Ik heb een klimongeluk gehad. Een klimongeluk. Ja. Toch niet een klimmen, hè? Nee, in Sittard. In Zittert. Ja, in de klimhal. Ja. Eh, Ik heb al 25 jaar en eigenlijk nooit iets aan de hand gehad. En 3 weken geleden valt mijn vriend die valt uit de wand. En ik was hem aan het zekeren en het gebeurde zo snel en ik werd tegen de wand aangeslingerd en ja, mijn voet verbrijzeld. dat moet dan toch wel hard gegaan zijn. Dat was een behoorlijke klap, ja. Was- Daar schrok ik ook al van, ja. Ja, enkel op meerdere plaatsen gebroken, voet voor een deel verbrijzeld. Ja, en nu zit ik in de rolstoel. Nou, Dus, ja, en wat zijn de prognoses? daar durven ze nog geen uitspraak over te doen. Nee, meer omdat dat ook een deel te verbrijzeld of versplinterd is. Durven ze daar op dit moment nog niks over te zeggen. Maar wordt dat volgen er dan misschien nog meer operaties? Misschien nog wel, ja. Ik heb nu 2 operaties gehad. En ja, het is nu het genezingsproces zijn gang laten doen en vervolgens gaan revalideren. En kijken wat er van overblijft. Ja. Wat ik zo meteen weer kan. Het is wel bizar, hè? Dat je dan al zo lang klimt Ja, en dan gebeurt er zoiets. ja, in een split second. Ja. Mijn maat die had extra touw nodig. En, om in te zekeren. En ik kijk op dat moment naar beneden zeg maar, om gewoon een meter extra touw te geven. En net op dat moment dat ik naar beneden kijk om touw te geven, valt hij uit de wand en word ik onverwacht tegen de muur aangetrokken. Ja. Het had ook, als ik jou dat hoor vertellen, dan denk ik bij mezelf, het had ook nog slechter af kunnen lopen. Ja, dat had zeker slechter af kunnen lopen. Dat het ja. bijvoorbeeld niet je voet was geweest, maar misschien je Nou, hoofd ik zeg, of zo. als ik dit niet had gedaan in de reflex, dan was het waarschijnlijk mijn hoofd geweest en dan had ik hier niet meer gezeten. Nee. Dus wat dat betreft een geluk bij een ongeluk. Maar Kun je jezelf iets verwijten? nee. Dat is wel belangrijk, hè? Ja. Weet je, Hallo. dit is hoi. Nee, ik kan mezelf niks verwijten. Dit is nou echt gewoon domme pech. Dit is gewoon echt pech. Ik bedoel, ik klim al 25 jaar in de klimhal. Af en toe klimmen we ook buiten. En ja, natuurlijk kan altijd wat gebeuren. En ondanks zeg maar, dat je zo ervaren bent, of misschien wel juist dat je zo ervaren bent, ik weet het niet. En juist op die zekerheid gefocust bent, ja, zie je toch dat er nog steeds wat kan gebeuren. Ja, helaas wel. Ongeluk zit in een klein hoekje. Je zit zeker in een klein hoekje, ja. Wat doe je voor de kost? Ik ben hydroloog en ik werk bij Waterleiding van Limburg. Hydroloog. Ja, ik hou me vooral bezig met water, maaswater, waterkwaliteit. En je woont in Maasband? En ik woon in de Maaswand. Ik heb nog speciaal in de Maaswand gewoond omdat ik bij de Maas wilde wonen. Nee, serieus, ik ben hier 30 jaar geleden komen wonen. En die tijd was ik voor het werk veel in Roosteren. En wij komen zelf uit Brabant. En nou, op een gegeven moment hebben we besloten, nou, ik wil dichter bij het werk gaan wonen. Maar ik wil wel in het Maashal wonen. En op enig moment kwam dit huis te koop. En nou ja, hier hebben we 30 jaar gewoond. En eind vorig jaar hebben we besloten om het huis van de overburen te gaan kopen. Dus we wonen eerst hier, we wonen nu daar. Maar als ik dit zie, dan denk ik mezelf, oh, wat een vet huis, wat een Ja, is het ook. mooie plek. Ja, is het ook. Maar toch, Ik wilde meer tuin. en is dit? Ja, Dit huis. ja, dit huis. En daar zit meer tuin Er achter. zit meer tuin achter. Ja. Dan kun je bijna, volgens mij, Ik kan zo de Maas in kijken. Nou, kijken, er zit nog wel een weiland tussen, maar ik heb al beter zicht op de Maas. Ja. Ja, dus de hydroloog in kwestie voelde aan zijn water dat hij daar beter op dat zijn ik plek was. daar beter op mijn plek ben. Ja, precies. Waarom wilde jij hydroloog worden?
waarom wil iemand reporter worden of journalist? Ja. Ik wil graag... Ja, maar waarom Water. heb je op relatief jonge leeftijd al een fascinatie voor water? Kijk, ik wilde graag... ik schreef vroeger altijd al verhalen. Ja, En ja. dan op een gegeven moment, Ja, dat is een uiteindelijk, goede vraag. ben ik Ja. een soort van doorgeefluik voor verhalen geworden. Ja, Ja. Maar waarom water? waarom water? Water heeft me eigenlijk altijd wel geboeid. Ja, van jongs af aan eigenlijk al geboeid om gewoon met water bezig te zijn. En op een gegeven moment heb ik besloten van ik ga civiele techniek studeren. Ik wilde graag de techniek in. Maar ik wilde ook iets doen met die techniek waar de maatschappij wat aan heeft. En zodoende ben ik in de drinkwaterbereiding, afvalwaterbehandeling en hydrologie terechtgekomen. En uiteindelijk zeg ik, nou ja, dit vind ik mooi om te doen. En in die tijd waren er ook een aantal calamiteiten, hè, op de Maas en op de Rijn. De Maas toen grote cadmiumverontreinigingen. De Rijn ongeluk bij Sandoz in Basel. En toen heb ik voor mezelf besloten, nou, daar wil ik wat mee. Ja. En ja, uiteindelijk ben ik bij een drinkwaterbedrijf terechtgekomen. En we bezig gehouden met de Maas als bron voor drinkwater. Dat ongeluk bij Sandoz, dat kan ik me nog herinneren. Ja, Hoe lang is dat geleden? ja dat is 40 jaar geleden Ja. zoiets. 40 jaar geleden zoiets. Goh, Ja. wat maf dat soort... Ja, dat soort evenementen, dat soort ja. dingen, dat je dat triggert en zegt van hé, daar wil ik wat mee. Ja. Klopt het dat het steeds moeilijker wordt om ons drinkwater op kwaliteit te houden? Ja, dat is zo. Ja. Omdat we zelf ook steeds meer door de gootsteen spoelen? Of ligt daar het grootste probleem? Nou, of we steeds meer de gootsteen spoelen, weet ik. We weten steeds meer. Hè, en we weten ook steeds meer zeg maar, wat de impact is van bepaalde stoffen op de gezondheid van mensen. En dat is iets wat we in het verleden, 20 jaar geleden, gewoon minder wisten. Hè, als ik kijk naar PFAS, hè, een opkomende stof wat er werkelijk overal in zit. En we weten nu eigenlijk pas wat voor effecten die stof heeft op de gezondheid bij mensen. PFAS. Ja, En dat zit overal in. Dat zit bijna overal. In jouw kleding wordt het verwerkt als brandvertrager. Het zit op papiergeld om dingen vuilafstotend te maken. Aanbakpannen, dat soort dingen. Ja. En Blusschuim. Wat is het precies, PFAS? PFAS is een verzamelnaam aan perfluorverbindingen, chemische verbindingen. Waarvan men op een gegeven moment heeft ontdekt dat ze hele mooie eigenschappen hebben. En pas in een veel latere fase hebben ontdekt Wat het met ons... wat het met ons lichaam doet. En zeker zeg maar, met het lichaam van ongeboren kinderen. Aha. Dus dat kinderen in een embryonaal stadium zeg maar, hier al veel eerder, dat die stof al invloed hebben zeg maar, op het ongeboren kind, die daar op latere leeftijd last van begint te krijgen. Of last zou kunnen gaan krijgen. Ja. Ja. Een beetje Dus ja, een, zijn een verborgen vijand. een verborgen vijand. Ja, zeker. Ja. Weet je, en daar moeten we als drinkwaterbedrijf, en ik praat nu als drinkwaterbedrijf, steeds meer effort in gaan steken om dat soort stoffen eruit te halen. En ervoor te zorgen dat het er vooral niet in komt. Ja. Nu snap ik ook waarom hydroloog zijn een leuk beroep is. Ja. Je bent toch altijd wel een beetje in verkennende, onderzoekende Ja. fase bezig. Ja, dat is ook zo. Nuttig Ja. werk. Nuttig werk ten dienste van de maatschappij. Ja. Ten dienste van jou en van mij en van onze kinderen. Drink jij nog met een gerust hart water uit de kraan? Jazeker. Ja, Of gelukkig moet je wel. dat zeggen van je baas? Ik moet helemaal niks zeggen van mijn baas. Nee, maar dat gelukkig wel. Ja. Ja, je kunt toch wel stellen dat Nederland echt gewoon een beetje een van de beste drinkwaterkwaliteiten heeft van de wereld. Kijk. En daar ben ik best wel heel trots op. Ja. Maar kan iedereen in elk geval in Limburg gerust slapen vannacht? Ja, Nee, dat zeker. ik hoop dat het weer goed komt, man. Ja, dat hoop ik ook. Ik wil kunnen lopen, ik wil kunnen wandelen. We zijn lange afstandswandelaars. We hadden net een trail bedacht om weer 150 kilometer te gaan lopen. Ja, en toen moest ik op een gegeven moment 's avonds mijn vrouw toch opbellen van ik lig in het ziekenhuis. Ja, gaat voorlopig niet gebeuren. Dus jouw vrouw is net zo fanatiek in het sporten als jij. Ja, wandelen is wel onze passie. Hè. En dan loop je op GPS, denk ik.
Ik loop nog op kaart. Oh, lekker old Of gewoon school. lekker. Ja, we hebben laatst zijn we van hieruit gewoon helemaal naar de oorsprong van de Maas gelopen. En dan gewoon zo dicht mogelijk langs die Maas naar het plateau van Langres. 750 kilometer. Fantastisch. Ja, heel mooi. En dan zie je zeg maar, hoe mooi het is in het Maasdal. Ja. Ja, meer in je element kun je niet zijn als hydroloog, denk ik. Hè? Dat denk ik Langs ook de niet. Maas naar de oorsprong. Precies, ja, dat was een mooie tocht. Ja, Hey, was heel aangenaam om je te spreken. ja wederzijds. Ja, nogmaals beterschap.